Welkom bij de Terdegen podcast Zuinigjes aan. Ik ben Christa, 21 jaar, net getrouwd en ik ben benieuwd hoe je een huishouden goed runt. In deze podcastserie krijg ik tips van Teunie Luik. Teunie blogt over eenvoudig leven en weet alles over consuminderen. In deze aflevering wil ik graag weten hoe ik mijn energierekening naar beneden krijg. Nou, welkom Teunie. Nou, leuk dat je er bent. Ja, leuk dat ik hier mag zijn. Ik ben eigenlijk wel als eerste heel erg benieuwd. We leven natuurlijk in een tijd waarin de energie en gas heel erg duur is. Ja. Wat doe je zelf om de gas- en energierekening een beetje laag te houden? Wij hebben eigenlijk al heel lang een houtkachel. Dat scheelt natuurlijk enorm in het gasverbruik. Ja. Zijn haken en ogen aan. Mensen die hebben echt een hekel aan andere mensen die houtkachel stoken. Dat zijn meestal de mensen die astmatische klachten of zo hebben. En daar kan ik me best wel wat bij voorstellen hoor. Maar wij wonen dus op het platteland. En ik denk dat onze houtkachel niet echt tot problemen leidt. En daarnaast kan je ook nog opletten op het rendement van je kachel. Als je een kachel hebt met een hoog rendement, dan heb je ook weinig uitstoot van die beruchte fijnstof. Nou, dat scheelt een hele slok op de borrel. En voor de rest zijn wij altijd wel bezig met zuinig aan. Maar ik kan merken dat nu de gas- en de elektriciteitsprijzen zo enorm gestegen zijn, dat er wel een tandje overheen gaat. Dus de lichten niet onnodig laten branden is echt zo'n ding. Deur dicht, zodat je de kou niet binnenlaat. Of de warmte naar buiten, net hoe je het bekijkt natuurlijk. We kunnen ook weer ons hart ophalen aan de hooimedam. Ken je dat, de hooimedam? Nee, heb ik echt nog nooit van gehoord. Nee, nou, een hooimedam is eigenlijk een soort moderne hooikist. Vroeger hadden de mensen, en dan moet je denken aan in de crisisjaren, dus echt halverwege vorige eeuw, zeg maar, hadden de mensen vaak een kist in de keuken staan, gevuld met hooi. En als dan het eten gekookt werd, dan zorgden ze dat het aan de kook was. En daarna zetten ze dat in de hooikist. En doordat die hooikist heel goed isoleert en je de warmte dus vasthoudt in de pan, gaarde het eten eigenlijk min of meer vanzelf, zonder dat het elektriciteit of gas meestal in die tijd kostte. Oh, dat klinkt echt ideaal. Ja, en nou, zo'n hooimedam is eigenlijk een moderne uitvoering daarvan. Het is gewoon een soort hoes gevuld met wol en daar zet je de pan in. Dus daar kan je rijst bijvoorbeeld in koken of soep of ook vlees in laten garen. Nou ja, dat soort dingetjes zijn allemaal weer verstal gehaald. Ja, dus echt die oude trucjes die komen tegenwoordig weer terug. Ja, je ziet ook dat heel veel mensen de petroleumstel weer voor de dag hebben gehaald. Vooral de mensen die op gas koken. Gas is natuurlijk op het moment helemaal echt helemaal niet meer te betalen haast. En nou ja, op een petroleumstel kun je ook prima koken. En sommige mensen weten dat niet, maar je kan dus in plaats van petroleum ook blanke lampolie in zo'n ding doen. En dan heb je ook die stank, of die geur. Sommige mensen vinden het wel lekker, maar de meeste mensen vinden het stinken van petroleum niet. En ja, dat hoor ik om me heen ook best wel veel. Ja. Top. En is het nou een heel groot verschil met vroeger, toen jij net getrouwd was? Ja, elektriciteit en gas. Wij zaten bij het gemeentelijk energiebedrijf. Je had toen niet zoveel keuze als nu. Hè. Dat was soort automatisch dat je dan daar je gas en je licht, zoals dat heette, gas en licht. Ja, het is natuurlijk elektriciteit, maar gas en licht vandaan haalde. Wij hadden veel minder elektrische apparaten. Ik had, om maar wat te noemen, geen magnetron, geen droger, geen staafmixer. Ja, wat hadden we allemaal niet? We hadden eigenlijk maar heel weinig apparaten. Dus ja, je verbruikte sowieso veel minder. Oh ja. Daar staat tegenover dat ik in een best oud huis woonde. Niet geïsoleerd, dus enkel glas. En verwarming hadden we niet, cv. We hadden gaskachels, gevelkachels. Dus ik denk dat het qua gasverbruik best wel, ja, best wel veel, dat wij best wel veel verbruikten. Maar dat was misschien minder duur dan nu. Want ik kan me niet herinneren dat de gas- en lichtrekening nou zo enorm hoog was. Oh nee, dat was gewoon een beetje gemiddeld in ja, die tijd. Ja. Ja. Dat scheelt. En je had natuurlijk ook nog geen telefoons of computers die allemaal opgeladen nee, moesten precies. worden. Nee, dat hadden we ook allemaal niet. Nee, dat is ook een goeie. Dat telt ja. allemaal door.
Of elektrische auto's, hè, van tegenwoordig bijvoorbeeld. Ja, alles gaat elektrisch en dat had je allemaal niet. Nee, elektrische tandenborstels. Nee, geen denk aan. Ja, het is eigenlijk niet meer te vergelijken. Ik ben nu net 36 jaar getrouwd. Dus kan je nagaan wat er in 36 jaar veranderd is. Zo, ja, bizar. Ik woon dan zelf ook in een heel oud huis uit 1906. En toen wij het kochten was het ook allemaal nog enkel glas. En er zit ook geen betonnen vloer in, maar echt nog een houten vloer. Dus wij merken ook dat het gewoon voor de voetjes heel koud is nu. Heb je daar nog tips voor? Want je zei dat je zelf ook vroeger in een heel oud huis woonde. Ja, dat eerste oude huis waar wij woonden was een bovenwoning. Maar dat was uit 1953, dus niet zo oud als jouw huisje. Het huis waar we nu in wonen is van... Even kijken hoor, moet ik het goed zeggen. 1932, dus dat is ook wel oud. En toen wij daar kwamen wonen, zat daar inderdaad ook een houten vloer in. En dat hebben wij gelukkig gelijk kunnen veranderen. Dus wij hebben hem eruit laten slopen en een betonvloer goed geïsoleerd en zo erin laten doen. Maar ja, ook als je dat, als dat op dit moment natuurlijk niet een haalbare kaart is, het moet financieel ook haalbaar zijn. Dan moet je toch aan andere dingen denken. En dan kan je al veel winnen met goede kleden op de vloer te leggen. Ja, iets warms aan je voeten. Al de zelfgebreide sokken. Ja, goed. Het is natuurlijk ontzettend ouderwets, maar het is wel lekker warm. Wat ook helpt, je hoofd warm. Zet gewoon een muts op. Wat maakt het jou uit? En een deken op de bank natuurlijk. Maar wat je misschien ook... waar je misschien niet meteen aan denkt. Gewoon een kruikenzak met heet water op je schoot leggen. Dat is zo'n verschil. Doe je je gordijnen 's avonds dicht. Dat is ook zoiets. De meeste mensen doen dat niet. Maar het scheelt wel. Vooral langs het glas. Oh, dat is ook wel een goeie. Ja, want wij hebben wel gordijnen hangen. Maar wij doen ze eigenlijk niet heel vaak dicht. Meestal wordt het voor de sier opgehangen. Ja. De ramenkleding. Maar je kan het ook functioneel maken. Dus gewoon lekker dicht doen. Het scheelt heel veel kou. Hou heel veel kou tegen. Ook een gordijn achter je voordeur. Er hoeft alleen maar aan rails aangebracht te worden. En je hangt een gordijn op. Hoeft niet zo'n dik plus geval te zijn. Mag wel, maar hoeft niet. Ook een dun gordijn houdt al heel veel warmte binnen. Ja, want ik merk soms ook wel dat bij de brievenbus... dat daar ook veel tocht doorheen heel veel komt. Tocht. Ja. Nou, ook brievenbussen kun je heel makkelijk isoleren... met zo'n stofborstel erachter... Of zo'n opvangbakje erachter. Er zijn allerlei systemen voor in de bouwmarkt verkrijgbaar. En iedere maatregel die je neemt scheelt echt zeker op den duur goed serieus. Kubieke meters gas of elektriciteit, net wat je gebruikt om je huis te verwarmen. Dus elke maatregel is zinvol. Nou, top. En wat is nou echt jouw ultieme tip voor een lagere gas- en energierekening? Ja, dat is eigenlijk een tip die ik... Ja, nog niet zo lang geleden zelf heb toegepast. Bij je gemeente, dat weten heel veel mensen ook weer niet. Bij je gemeente kun je dus gratis een energieadvies krijgen. Elke gemeente heeft een energieadviseur. En meestal is dat gewoon online aan te vragen. Heb ik ook gedaan bij mijn gemeente. En dan krijg je iemand over de vloer. En die gaat met je mee door je huis wandelen. Om te kijken waar je echt serieus... kan besparen op gas en of elektriciteit. Zo'n adviseur weet vaak heel veel van isolatie af, maar weet ook dingen als is het zinvol om zonnepanelen te nemen bijvoorbeeld. De energieadviseur die bij ons kwam, ja, was echt nog wel komisch. Hij kwam aangefietst en ik zag al wel dat is een ouder iemand, maar nog voordat hij plaats had genomen. Had hij al verteld dat hij 84 was. Zo. En hij wist enorm veel van energie af. En hij had dus een elektrische cv. En daar hoor je haast niet over. En hij zegt, dat is ook logisch. Die worden niet graag verkocht door de energie, of hoe noem je dat, door de installateurs. Want die hebben geen onderhoud nodig. En een gas-cv, daar moet je jaarlijks onderhoud aan laten plegen. Nou, stel dat iemand... 200 klanten heeft met een cv en die moeten jaarlijks gecontroleerd worden. Dat is serieus omzet, hè? Ja. Dus nou, hij wist alles af van een elektrische cv. Ja, slim. Ik vond zijn bezoek echt verhelderend. Dus dat kan ik zeker aanbevelen om daar eens achterheen te gaan. Interessant. Ja. Nou, bedankt Teunie voor deze handige tips. Ja, graag gedaan.
De volgende keer in Zuinigjes aan gaan we het hebben over goedkoop en duurzaam boodschappen doen. Dus wil je die aflevering niet missen? Hou de accounts van Terdege goed in de gaten. En tot de volgende aflevering.